Ook al een tijd geleden, of niet dan? Ja, echt jongen. Oh, dit is zo lang geleden dat ik mijn Switch weer heb opgestart. Ja, dan ga je, weet je waar je er aan gaat ergeren? De plek waar A staat, dat je daar nu mee moet selecteren. En niet eronder. Want op PlayStation moet je met X selecteren, maar hier staat A. Oh, ja. En dat is wel vervelend. Shit. Ja. Dan ga ik straks op B drukken, ja. Dan ben je dan druk je weg. Dan ga ik weg, doei. Oké, ik maak wel een roempje aan, dan kan je via mij joinen. Oh, ik weet niet hoe ik dat deed. Online play. Eén speler. Friends. En dan vind je waarschijnlijk mij in het lijstje met een race. Ja, ik zat dus op die knop te drukken, hè. Want met PlayStation ga je natuurlijk... Ja. Naar dat menu waar je vrienden ziet. Klopt. Ja, het is echt insane. Maar heb jij ook een... wat voor controller gebruik je? Gewoon Joy-Cons? Ja, Joy-Con. Ja, want ik gebruik een Pro-controller. Maar ik kan echt zeggen, het is zoveel beter dan Joy-Cons. Ik krijg echt oprecht gewoon pijn in mijn fucking handen van die Joy-Cons. Het is echt heel vervelend. Maar ja. Nou, ik heb wel zo'n... Ja, zo'n... Wat is het? Zo'n hoesje eromheen of zo. Wat de fuck dat ook is. Het lijkt net alsof het een echte controller is. Geen pro-controller, maar... God, ik weet niet hoe dat We gaan een hard CPU, by the way. Want dan lijken we goed. Dan hebben we een beetje uitdaging, snap je? Ja. Alright. Ik ga gewoon met mijn amiibo. Vindt goed. Alright. Goedemorgen. Hey, what up, Sanoni? Waarom was vriend verwijderd op PS5? Omdat ik niet heel veel zin had in heel veel berichtjes in mijn DM. Maar goed. Hey, leave my man, what up? Alright, even kijken. Ja, ik ben een beetje gek van die berichtjes. Elke keer dat ik druk bezig ben. Maar niet niks persoonlijk hoor, maar ik word er een beetje gek van. Maar, even kijken hoor, wat gaan we doen? Welke cup? Wat vind jij? Wat vind jij? Ja. Zullen we voor de Sunflower gaan? Ja. Doen we die. Oh, je moet zelfs kiezen, dan gaan we voor. Maar heb ik een circuit. Serakui. Ja. Dat is wel handig, want er zijn nu met z'n tweeën. Dus op zich, we kunnen gewoon zelf selecteren welke we willen. Super nice. Hoe is het met jou dan, Sandroni en Nine Run Dream? Hoe is het met jou? Met jullie, eigenlijk. Met jou, met jullie. Het zijn twee personen. Ja, is vroeg, hè? Ja, voor mij valt het wel mee. Ik heb gekrant, maar fucking die kutregen. Noem jij dat gekrant? Verdorie. Heb jij gekrant? Ja. Nice. Maar mij gaat het goed. How is you? Met mij gaat het ook wel lekker. Waarschijnlijk ook met Kevi Twitch. Ja. Cool, hè? Dat zou je nou zo zijn. Je hebt de iPhone 11 besteld. Lekker bezig, joh. Met hoeveel gig? Ik ben wel benieuwd, hoor. Wat ziek. Ja. Alright, hoppa. 128 gig. Lekker bezig, joh. Maar hoe duur was het uiteindelijk nou? Want op zich ben ik ook wel op zoek naar een nieuwe telefoon. Ik kom heel pas binnen. Oeh, dat is wel jammer. Maar aan de andere kant, je hebt dan wel een nieuwe telefoon. Dat is wel sick. Alright, bro. Oh. €700. Oh ja, oké. Okay. Alright. Ja, dat kan natuurlijk ook, hè? Dat kan natuurlijk ook. Maar dan heb je wel wat voor de komende jaren. Toch? Ah, rekt. Ja, eindelijk. Ja, toch? Precies. Dus is een beetje Kevin daarachter? Of waar zit je? Ja, ik ben vijfde. Ik ben derde. Nu tweede. Ik ga opeens heel lekker. Eerste. Hoe kan dit? Dit is helemaal geen hard mode. Dan is dit geen hard, maar ja, ik ben gewoon slecht. Oef. Ik was hier moeilijk erg aan toe. Ja, snap ik, ja. Ik kom toch van een Huawei? Dacht ik dat je zei. Ah, joh. I don't know. Yup. Ja. En je gaat wel echt heel veel verschil merken in korte tijd. Ik heb het nooit zo met Huawei. Wat vind jij van Huawei, Kevin? Nee, ik heb er ook niet zo mee. Het schijnt toch dat ze zeggen totdat het een bom is of zo. Nee, voor mij dat het gewoon een privacybom is. Ik weet niet meer welke dat was. Voor mij was het meer een privacybom. Maar goed. Huawei van 2017 volgens mij. Ah, oké, ja. Maar ik zou live zien aan Apple is gewoon het ecosysteem die ze hebben. Net zoals Xbox, die heeft dat ook. Dus ja, weet je, dat het gewoon is van, nou, weet je, al heb je meerdere dingen ervan, dan connect dat echt best wel lekker. Maar ja, dat is voor mij tegenwoordig met alles zo wat. Dus als je meerdere dingen van hebt, dat het best wel lekker connect. Ook met toetsenborden.
En muizen en shit. Als je nou één merk hebt, dan is die RGB al fijn. Dan is de enige stel super snel vol. Ja. Yeah. Yeah. Alright. Ik ga me nu echt schamen. Oh mijn god. Hoezo? Ik sta achtste. Jezus, man. Hoe moet je wel niet die... Het gaat wel om een Lego NES uiteindelijk, hè? Ja, yeah, I know, maar... God. Een Lego NES. Ik heb wel een veel betere camera. Dat is in ieder geval wel fijn, ja. Dat is wel leuk. Camera's zijn leuk. Ik zeg altijd dat ik camera's aan wil gebruiken. Ik ben eerst bij de weg gewoon. Ziek, hè? Maar elke keer zeg ik van, weet je, dan wil ik gewoon... Ik vraag, nou, ga ik een telefoon kopen met een goede camera, dan ga ik foto's maken, maar dan maak ik nooit foto's. Ja, dat is een probleem. En gewoon, iOS is altijd beter. Vind ik wel. Oh. Ja, maar iedereen zou zijn mening natuurlijk. Dorie. Hoeveel is dat? Hoeveel mensen ben je geworden? Achtste. Jezus, man. Ja, jongen, echt. Jezus, man. Oef. Ja, maar voor school maak ik altijd snel even een foto. En dus dan gebruik ik het sowieso wel. Ja, precies. Dan is het op zich best wel handig. Ja, ja. Oké, wat gaan we dan nu doen? Jij mag nu kiezen. Ik heb er gewoon eentje uitgekozen. Ah, oké. Kies er maar geen gewoon één uit, joh. Maar wel van dezelfde cup, denk ik. Oh, maakt niet uit. Oeps. Ben je net te laat, man? Als het Rainbow Road wordt, hè? Oh. Ja. Ja. Verdorie. Dat wordt leuk. Dat is wel een goede challenge. Dat wel. Dat wel. Zeker, zeker. En ook gewoon voor het leuk. Ja, 5 punten, oef. Oef. Kevai. Kevai, bro. Oh, ik heb eens een berichtje van mijn laptop. Eerste Pinksterdag, morgen. Dat is niet eens. Morgen is Pinksteren. Ja, morgen is de eerste Pinksterdag. Ik was het echt helemaal vergeten zelfs. Hoe vind je die? Hoe kan je dat vergeten? Weet ik veel. Ik hou niet zo bezig met dat soort feestdagen. En in de zin van, nou, weet je... De enige feestdagen die ik echt aan mijn hoofd weet welke datum en shit, is kerst. Is, Oud en nieuw. Oud en nieuw. Sinterklaas. Ja, Hoop ik, hè? Ja. Sinterklaas, en daar blijft het wel een beetje bij. En mijn eigen verjaardag. Vind ik ook wel belangrijk. Ja, ja. Ja, als je eigen verjaardag vindt, Ja. Ja. Zou ik me diep schamen. Echt, hè? Geluk met de race, dus ik ga even koffie drinken. Is helemaal goed, joh. Tot... De volgende. Wist je dat je hier heel erg kan cheaten? Ja. Ga ik je laten zien. Ik heb gecheat. Oh, toch niet. Net niet, helaas. Nee. Weet je, het ding was, dan kan je zeg maar naar achter, dan kan je er over de reling heen en dan kom je op een andere baan, waar je verder bent. Weet je dat? Nee. Dus als je, soms zie je een baan onder je en dan kan je daarop springen en dan ga je, ja. Dan helpt dat. Maar hier was dat niet echt handig, want toen ging ik achteraan staan. Maar ik ga iedereen wel inhalen, komt goed. Vooral jou ga ik inhalen. Ja, ga je me inhalen? Ja, ik ga je inhalen. Sorry. Ja. Het spijt me. Ga je aan. Done! Nu heb ik ook gewoon geen power-up. Nee, hoor. Let's go, bro. Shit! What the fuck? Waarom deed je dat? Dat heb ik niet gedaan. Dat deed iemand achter me, denk ik. Want ik had helemaal niks. Geen power-up, niks. Pas maar op, jongen. Ja, ik ben eerste. Dus ja. Oh, jeetje! Wie deed dat? Ja, weet ik veel. What the fuck? Hier, en eindig je echt vriendschappen soms hè, met deze game. Ja, echt hoor. Hier gaan vriendschappen gewoon kapot. Echt, hè? Het zou wel een goede slogan zijn. Hey, moet je gewoon zeggen, welkom bij de game waar vriendschappen kapot gaan. Ja, echt, hè? Vriendschap, dat woord kennen we hier niet. Nee, wat is dat? Ja, kan je dat eten? Geen idee. Ik moet trouwens nog wel eten, maar kan je dat eten? Ja, ik moet ook nog eten. Kan je dat eten? Alright, bro. Oh, kut! Hij beukt me er vanaf. Shit, man. Man, fuck. Oh,
zevende. Oh, wat vervelend. Oh, jeetje. Ja, maar jij bent nog steeds... Nee, oh, je staat ook gedeeld de tweede. Verdeel me. Verdeel me. Alright. Gewoon van die zonnebloemen. Yes. Wat de fuck dat ook is. Een zonnebloem. En dan maakt niet uit welke je kiest, joh. Een zonnebloem. Gewoon twee verschillende. Ja. Hey. Het wordt weer die van jou. Ja. Ja, jij bent de streamer, hè. Ja. Dus, Streamer loot. Streamer loot. Ja, ziek. Ziek. Of Nintendo kijkt mee. Wauw. Zou wel leuk zijn. What up, bepalen ze het gewoon. Ja, ja. What up Nintendo? Hoe is het met jullie dan? Doe op een 1, 2, 3 als je erbij bent. Goedemorgen. Goedemorgen Nintendo. Goedemorgen, man. Leuk dat je erbij bent, bro. Dat vind ik wel gezellig als ze in mijn chat zijn opeens. Zou ik wel leuk vinden. Is dat wel eens voorgekomen dat een sponsor in je chat kwam? Ja, kan? Yep. MSI. Toen ik nog gesponsord werd door hun. Oh, nice. Toen zagen ze opeens in mijn chat, toen zeiden ze van, ja, kunnen we callen? En tijdens de, kwamen ze achter dat ik en toen kwamen we erachter dat ik live was, want het was een business call die ze wouden hebben. En zagen ze van, oh, je bent live. En ik was echt mijn allereerste sponsor ooit. En toen zeiden ze, ja, ga maar door, joh, wij kijken wel gezellig mee. Zij ze uiteindelijk. Het is allemaal abrupt te stoppen. Ja, toen voelde ik al best wel awkward, to be honest. Ja, zo'n groot bedrijf, MSU toen, ja. Ja, die kijkt naar je stream. Ja, dacht leuk. Leuk, I guess. Maar ja, dus dat eigenlijk. Doei, Bowser. Browser, zegt ze dan wel eens, hè? Browser. Oh ja, browser. Browser, bro. Ik ga trouwens voor niet meer Toad menen, denk ik. Mario Kart. Ik ga voor browser. Volgende keer. Ja. Volgende keer is het browser. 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 You guys are legends, browser. Welke Edge of... Nee, Firefox. Firefox. Oh, oké, Firefox. Wat vind jij van Firefox? Ja, wel goeie. Vind je beter dan Chrome? Nou, ik gebruik geen Chrome meer. Ja, ik ook niet. Ik heb nu Opera GX. Ja, ik vind Chrome echt zo kut. Eigenlijk, maar ik gebruik het op mijn laptop omdat ik... Ja, of ik moet maar even... Chrome gebruikt ook echt fucking veel... Ja, Firefox wel echt veel minder. CPU, man. Ja, nee. En Firefox echt veel minder. Maar like, op zich, ik zou wel... In mijn laptop gebruik ik wel Chrome, omdat ik dan geen watchparties anders kan kijken. Maar of je moet voor watchparties moet je of Firefox of Chrome gebruiken. Maar like, het ding is dat... Ik ga denk ik op mijn laptop zo dan ook eventjes na de stream Firefox zetten. Want die persoon me eigenlijk dat het niet handig is om daar Chrome op te hebben. Ja, ik word een anti-Chrome man. Anti-Chrome. Echt hoor. Klote kam. Ik zag maar wel van gisteravond een video van Marcus Brown. Ik weet niet wie die kent, dat is een tech-YouTuber. Nee. En die had een tech-talk-video. Dan gaat hij een beetje een podcast-idee. Dat hij dan met mensen die veel met tech bezig zijn als baan praten. En er was één iemand. En weet je wie hij nu ging praten? Hij had ook een keer met Elon Musk gedaan. Maar nu ging hij praten met de CEO van Google. Oh. Dacht ook van holy shit, bro. Dacht ik. Dat was wel live. Vind je het? Dat was wel live. Maar ik wist oprecht niet wie dat was. Ik ben nog steeds fucking slecht. Wil je weten wie de Google CEO is? Nou? Sundar Pichai. Sundar Pichai, Sundarayan. Ook al Sundar Pichai is de voorzitter van Alphabet Inc. en dochteronderneming Google. Hij studeerde aan de Indian Institute of Technology, Stanford University en de University of Pennsylvania. Hij heeft ook bij een ander bedrijf gewerkt. Hij is 48 jaar en heeft letterlijk een jaar salaris van 2 miljoen. Maar dat mag ook wel als je bij Google werkt. Denk ik, toch? I don't know. Ja. Wel grappig, dan praat je letterlijk met jou. Nee, jou. Nee. Oh kut. Net een ander poppetje. Oh, dat is nog vergeten, kut. Maar ja, weet je. Like, I don't know. Het voelt dan wel gek, want dan praat je letterlijk met je baas. Want als je YouTuber bent,
Dan is eigenlijk Google jouw baas, soort van. Oh wacht, het is Bowser tegen Bowser, want ik heb Bowser gepakt. Wow! Oef. Bowser tegen, ja kijk maar, Bowser tegen Bowser. Nice. Heeft hij waarschijnlijk een andere skin? Nee. Nee? Hij staat voor me. Shit, bro. Kijk, nee, bij mij heeft hij een andere skin hoor. Ander schildje. Ja, dat is Bowser Junior. Ah. Goed is. Ah. What the fuck is dit? Ja, ja. Ik moet nog steeds een keer Miitopia gaan maken. Maken, gaan doen. Ik heb die game niet gemaakt, what the fuck. Wat zijn als jij hem maakt? Ja, dat zou wel leuk zijn. Heb ik Miitopia gemaakt, bitches. Ga ik even de demo een keer downloaden. Ja. Maar ik vraag me af, hè, wie moet ik dan namaken? Want je kan dus helemaal gewoon meme poppetjes natuurlijk maar namaken. Maar wie moet ik namaken? Ik zou eerst sowieso jezelf doen. Ja, maar weet je wat sommige mensen doen? Die gaan dan bijvoorbeeld... beroemdheden. Nee, maar hun community namaken. Oh, ja, dat kan ook. Maar dan of ik daar maar fijn bij voel. Want ik moet vragen van, hey, hoe zie je er eigenlijk uit? Ik denk van, klinkt zo awkward als je dat opeens moet vragen. Moet je helemaal gaan omschrijven. Ja, denk je, ja, heel veel foto's. Ik denk van, nee, of niet zo van mij dan uiteindelijk. Dan maak ik wel een beroemdheid na, want die wil juist dat ik dat doe waarschijnlijk voor promotie. Dan denk dan van, oh shit. Mijn nieuwe single, Gerard Joling. Let's go, bro. Mijn nieuwe single, bro. Jack van Gelder ga ik 100% namaken, dat weet ik wel. Jackie. Now we are going. Ja, nee. Summer holiday. No, I'm not working for a week or two. Week or two. We are going. Ik ben helemaal slecht. Dan moet je beter je best doen. Ja, of een ander poppetje pakken, want echt jongen, jemig. Poppetjes maakt volgens mij niks uit. Hè? Huh? Voor mij maken de poppetjes of wat dan ook niks uit. Je wordt toch al genaaid. Of het nou wel poppetjes of niet, hè? Je wordt toch al genaaid. Uiteindelijk. Dan ga ik zo weer mijn eigen mini pakken. Ja. Is dat zo? Ja, dat is zo. Oké. Ik wil heel even weg hier, want ik ben 9e. Hoef ik mijn eerste? Hoe vind je die? Hoe krijg ik het voor elkaar, gast? Het is ook zo moeilijk om met deze controller te spelen. Dat komt omdat... Ah. Ik weet niet. Ja, gewoon kramp of zo. Ja, vooral die twee losse Joy-Con controllers, man. Kan je niet een Joy-Con grip aansluiten of heb je dat al gedaan? Heb ik al. Oh ja, ik wil net zeggen, als je dat niet doet, dan ben je wel een beetje gek. Dat zou gek zijn. Ja, ik wil gewoon pro-controller. Ja, moet je wel doen, ja. Zo handig. Eerste, baby! Tada! Alright, bro. Ik ben eerst nog gehoord. Achtste. Ja, uiteindelijk komt het wel goed. Yeah, bro. Ja, ik denk dat jij het gewoon gaat winnen. Jij bent gewoon de pro. Hey, congratulations! Congratulations! Ik sta zevende. Ik stond eerste. Oef. Kijk, Bowser tegen Bowser. Browser. Ik noem hem Browser. Browser tegen Browser. Waar staat die gast? Browser. I wanna be a Browser like you, bro. In een Browser in een Mercedes. Dat klinkt heel lekker. Dat klinkt als een droom. Met Browser in de Mercedes. Dat klinkt toch als een droom? Ja, toch. Maar dan gaan we nog een jungle. Hoppa. No teams, normal items, hard CPU, all vehicles, 4 races. Ja, ja, en dan gaan we nu voor Yoshi's eitje. De eerste race. Bah, Yoshi. Ik wil eens even mijn ding aanpassen. Oh ja, dat is wel hoog, ja. That's true. That's true. Hallo. Hallo? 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 Maar ik zag dat YouTube een update heeft.
Ze gaan nu ook reclames afspelen op kanalen zonder YouTube-programma. Ja. Maar daar krijgt de YouTuber dus zonder, als hij geen partnership heeft met YouTube, geen geld van. Dus er komen reclames op je video's zonder dat je het überhaupt wat van krijgt. Mm-hmm. Dat is wel kut. Er komen ook reclames op mijn video's zonder dat ik überhaupt er wat van geld krijg ofzo. Dat is wel een beetje gek. Maar kan aan mij liggen. Ik zit in een Mercedes, gast. Bouwen ze erin een Mercedes. Dat klinkt heel leuk. Oh jeetje. Browser, dude. Het voelt echt heel anders. Ik ben Mortar. Ik heb nog nooit überhaupt browser gebruikt. En ik blijf hem gewoon browser noemen om iedereen pissig te maken. Van, hé, je zegt niet browser, maar je moet zeggen Bowser. Dan zeg ik, ha, jammer joh. Ik zeg lekker browser. Het gaat zo erg in mijn systeem komen, je wil niet weten. Oh, zegt hij. Ziek. Ziek. Bam. Ik zou gewoon eerst, hè? Besef dat. Niet voor lang, waarschijnlijk. Ja, ze komen. Kut. Shit, bro. Let's go. Ik kan het gelijk op gaan geven, want jongen man. Ja, gewoon oefenen toch? Hm? Gaan oefenen toch? Wil je nou wat anders doen dan? Bijvoorbeeld PlayStation of zo? Kan. Ja? Als je dat leuk vindt. En een potje Star Wars of zo, Battlefield. Oh, na deze cup. Goed hoor. Niet dat ik het nu wil spelen, maar bijvoorbeeld zou ik zeggen, yep, die is geïnstalleerd. Die heb ik inderdaad geïnstalleerd op de Xbox. Bro, let's go man. Oh. Oh, kut. Ah, verdomme. Shit. Dacht ik daarover kom. Fuck. Oh jeetje. Maar op zich, we racen nu ook, hè? Dat is ook leuk. Dit is ook Forza, maar dan cartoony-achtig. En met allemaal dingen. I guess. Allemaal items. Let's go, bro. I got a Wii, man. A Wii. Een W, hè? Zeg ze dan. Een W van Win. Just get that Wii, man. Ziek. Hoe is met jou dan in gaming, Lego fan? What up? Ja. Oh, jee. Dus even uitdrukken. Hoppa, there we go. Jojo. Yo. Moet je nou letterlijk gas inhouden of? Nee. Oh, jawel, ja, ik zou het wel doen trouwens. Ja, alleen heel soms even loslaten, maar niet altijd. Oh. Dat is leuk. Thanks voor de tip, Gamer Lego fan. Dit is Mario Kart, toch? Niet in Forza, toch? Oh, dat is wel, bro. Browser. Shit. Browser, man. Browser. Do your best, bro. Browser. Hoppa. Yeah, man. Hoppa. Mijn zusje me ook appen. Wat is dit? Stop nou eens even. Oh. Ik ben bezig. Verdorie. Verdorie, ik ben aan het racen. In Forza. Oh, oké. Okay. Maakt niet uit, joh.
Ja, ik dacht van jullie Mario Kart. Shit happens. Let's go, bro. Browser. Yeah. Oh, dat is een robot. Verdomme! Ben ik geraakt? Ben ik klote peach? Hoppa. Shit! Maar waarom is het, huh? Wat? Ja, maar ik word ook de hele tijd, als ik mijn controllers beweeg, word ik de hele tijd naar rechts gestuurd. Is dat niet... Terwijl ik gewoon stil heb gehaast. Dat is een stick drift, kan ik je zeggen. Dat is... Kan je dat uitzetten? Nee, dat is dat je controller stuk gaat. Ja, dat is geen grap. Dat gebeurt meestal als je controller wat ouder wordt. En je dus een nieuwe moet kopen. Snap je nu waarom mensen ook los controllers kopen? Ik heb wel nieuwe controllers. Voor de Switch? Nee, voor mijn oma, ja, voor de Switch. Echt veel? Ja. Ja, nee, ik heb voor de Switch, ja. En dan moet je die gaan gebruiken, want Joy-Cons bedoel je dan, hè? Niet andere dingen. Ja. En dan moet je die gaan gebruiken, want het ding is dat dan betekent dat je Joy-Cons die je nu gebruikt niet meer goed werken. Dat is stick drift, dat is vaker zo. Dat gebeurt wel vaker. Moet je ze kalibreren, dat kan ook. Kan ook, ja. Kan dat ook helpen? Geen idee, maar meestal is het wel een vorm van je controllers zijn dying. En ik hoorde dat met de PS5 controllers dat al na een jaar gebeurt. Heel kut. Dus ik heb al een tweede. Ja. Vandaag gaan we verhuizen. Oh jeetje, nice man. Nice. Vind je het een beetje leuker verhuizen? Ben je er zin in of dat niet? Of is het ook van... Nou, soms denk ik ook van, ik heb helemaal geen zin om te verhuizen. Maar kut, nee, doe ik weer dezelfde. Fuck it. Fuck it.